het beeld versnellen en vertragen. Hiervoor druk ik op de rechtermuisknop op een clip en ga ik naar Speed Duration. Hier kan ik de snelheid van een clip instellen. Als ik deze bijvoorbeeld zet op 300%, gaat de clip 3 keer zo snel. Je ziet ook dat de clip daardoor korter is geworden en erg snel afspeelt. Ik kan ditzelfde herhalen, maar dan voor slow motion. Hiervoor kies ik bijvoorbeeld voor 50%. Nu zie je dat de clip in slow motion afspeelt. Nog een manier om een clip te versnellen of te vertragen is de Rate Stretch Tool. De sneltoets op je toetsenbord is R. Dit is een erg gemakkelijke tool en ik ga je hem uitleggen. Je gaat aan het einde of aan het begin van een clip staan. En je duwt als het ware de clip in elkaar, als een harmonica. Het voordeel hiervan is dat je een clip perfect aan kan laten sluiten aan de volgende clip, zonder dat je uit moet zoeken op welke snelheid je deze af moet spelen. Je ziet nu dat ook de snelheid van de clip is aangepast in de Speed Duration Monitor.